Het lichaam van de 19-jarige jouster die zo'n wensje vermist waard is juist te voen bij het Nannewiert in Oudehaske. Het stoffelijk omschot is ontroffen na een ziekenactie van de ME. Het gaat naar alle gedachten net om een misdrijf. Wetterbedrijf Vitens had een vergunning gekregen waar uit brakwetter drinkwetter hellen worden kan. Het restproduct dat bij het proces vrijkomt, maar nu op 120 meter diepte in de groen opslaan worden. Dat zal gebeuren in Naatburgen. De grote luchtmachtoefening Frisian Flag kan net verhouden worden, zoals de Aroene Wieken gebeuren. Dat concludeert Dwarpsbelang Massum op basis van Loerdsmeetings. Vooral op Vretemorgen gaan de F-zeggens hoe de Loerdsnarmen hinnen. Tien professionele koffiemakers maakt ze in restaurant De Vrouwpoort uit waar de beste koffiemaker van Ljouwert. De wedstrijd wordt dit hier voor het eerst houden. Het doel is om het koffiemaatje in de Frieske Haardstad op een hoger plan te brengen. Joen en vannacht Rijn met een minimumtemperatuur van 7 graden. Morgen een soort buien, dan is het goed 11 graden.